29 april, traditiegetrouwde Nacht van Oranje. Het feest kon beginnen dankzij de deurzakkers. Hoe gaat het, heren? Ja, het gaat allemaal goed, Willem. Het is de 14e editie dat we hierbij mogen zijn. En ik heb het weer ervaren als het toch wel weer een speciale. Het is geen automatische piloot. Het is toch elke keer weer leuk en anders en noem maar op. Het was vandaag helemaal top met het decor ook weer. Een soort theatergevoel. Het was weer helemaal geweldig. Dus we zijn weer blij. En dat geldt ook voor jou dan, denk ik. Zeker, geldt zeker voor mij. Je ziet het, ik sta lekker met een glaasje wijn in de hand. We hebben ons optreden gedaan. Ik voel me heerlijk na zo'n optreden met al die mensen tegenover je die je uitbundig mee kunt laten zingen. Dan ga je bijna vliegen. Ja, we zijn langer bij elkaar dan ons huwelijk. Ik ben wat dat betreft, ik ben 28 jaar getrouwd en Clemens ook al een tijdje. Maar we zijn 33 jaar samen bezig en eigenlijk al langer. Want we zijn eigenlijk 33 jaar de deurzakkers en daarvoor ook al een paar jaar. We werkten met elkaar in de platenzaak in de jaren 70. En toen is dat idee ontstaan. Dus vanaf die tijd crossen wij, touren wij door het land, hebben we wekelijks met elkaar contact. Dagelijks soms, in sommige gevallen. Ja, eigenlijk altijd wel dagelijks. We hebben natuurlijk best wel een fix aantal leuke liedjes achter de rug. Ook wel een paar grote hits. En dit jaar hebben we ons geconcentreerd op een Brabants carnavalslied. Heb ik nog eieren in de koelkast. En dat is wel zo ongelooflijk aangeslagen. Dus bij wijze van spreken zou je kunnen zeggen dat het voor het seizoen 2007-2008 weer iets wordt met een Brabantse titel. Maar ja, het hangt er een beetje vanaf van wat er voorbij komt. Voor hetzelfde geld wordt het heel iets anders. Je kunt dat niet zeggen, want wij zijn daar niet dagelijks, niet wekelijks mee bezig. Maar plotseling weer wel. Het is maar net wat er op het pad komt. En dan stop je er even tijd in. Wat ligt er in jullie koelkast? Eieren! Heb jij nog eieren in de koelkast?